Even wie er nog de gedachte dat het Wolleros geen koer om een 1 april grap. Maar al gauw wat duidelijk dat dat net het geval is. De trainer van Cambuur, Dwight Lodewegers, wordt tak om seizoen de nieuwe trainer van SC Heerenveen. Dat grote argwaarsje van de Cambuur onhing. Ja, geschokt. Je gaat niet van Cambuur naar DKV. Dat is ondenkbaar. En ergens zie je toch wel wat aankomen. Van, dat zal toch niet. Zeker als je het interview gisteren op Fox zag. Maar hij gaat toch. Dus dat vinden wij wel heel merkwaardig, op zijn zachtst gezegd. Ja. Ja, en mooi er in je megen dit seizoen nog aanmaakt. Is dit te verkepen onder de oorhing van Cambuur? Nee, dat is zeker niet te verkopen. Nee. Hij heeft goed werk geleverd, maar dit kan gewoon niet. Als je bij een volksclub als Cambuur werkt en je gaat naar de aardsrivaal, ja, nee, dan is het gewoon beter om Peter direct te stoppen en laat Henk de Jong het maar overnemen. Februari vrienden hier duidelijk dat Dwight Lodewegers naar Cambuur gaat. Op dit moment is de trainer dwaande maar een knap seizoen van de Ljouwertes. Grutte vraag is of er het seizoen ik aanmaakt. Sjoen de gevoelige relatie tussen Cambuur en Heerenveen. Belangrijk detail daarbij is dat Cambuur nog net helemaal veilig is als het gaat om degradatie. Het enige belangrijke voor Cambuur is op dit moment handhaving. En daar hebben we gewoon nog een paar punten voor nodig. En we moeten geen gekke dingen doen. Dus wat jou aangaat, Lodewegers blult is gewoon. Ja, vanzelfsprekend. Ja, ik vind er is maar één belang en dat is punten pakken. En ik denk dat op dit moment deze spelersgroep en deze staf heel veel behoefte hebben aan Dwight. En ik gun het deze club om in de eredivisie te blijven. Ik bij het Heerenveen publiek is net Elsenien lieke blied bij de onstelling van Lodewegers als je de sociale media volg je. Maar bij de club binnen ze ervan uitzoegen dat het de geschikte opvolger is van Marco van Basten. Wij zijn blij met hem als trainer en ik denk als je het algemene beeld binnen de club schetst, heb ik alleen maar positieve reacties gehad. Ja. En nooit nagedacht nog van, oh ja, het is wel een Cambuur trainer. Nooit nog een rekening mee gehouden? Daar is de rekening mee gehouden, ja. Alleen wij vinden dat het mogelijk moet zijn.